in nog een stukje gedeelte van Praag, waar we nu over op een plek zijn met een hele mooie kerk. Moet je eens kijken hoe groot, hoe mooi. Achter mij hebben we een hele mooie kerstboom, die hebben we natuurlijk ontzettend veel gezien hier in Praag. En ik vroeg toevallig net aan Marieke van hoe als dat met deze stoeltjes die hier dus allemaal, die hier allemaal staan. Je kunt hier vrijblijvend gewoon zitten, zeg maar. Dus als je wat drank meeneemt of wat eten meeneemt, dan kun je hier gewoon vrijblijvend zitten. Ik zei dat kan niet in Groningen. Nou, niet zo dat Groningen een verschrikkelijke stad is, maar ja. Ik heb het zelf nog niet echt in Groningen gezien, want ik denk eerlijk gezegd als dat gebeurt in Groningen, dan worden ze meegenomen. Maar goed, blijkbaar dus in Praag blijkbaar niet. Maakt ook allemaal niet zoveel uit. Maar toch mooi dat je dit soort dingen dus in de zomer wel kan doen. En nou, dit is mijn allerlaatste vlog trouwens ook in ieder geval. Wat we allemaal nog zouden gaan doen, en dat is misschien allemaal nog heel ver weg, is misschien nog in de zomer komen we nog terug. Dan is het misschien heel anders. Maar dat is allemaal maar even weer speculeren. We gaan eens natuurlijk bijkomen van deze fantastische vakantie. Dat gaan we eerst doen.